Epke Zonderland komt bij de Turninterlaan in actie op 2 onderdelen. De bregen en de rekstok. De prestaties daarop binnen voor een groot part bepalend of hij de WK-selectie helpt. De grote vraag is dus, hoe het gie? Nou, volle beter dan verwacht. Toen je me interviewde, wie ik net zo fit. Ik hier een vakantie te pakken en mijn holte is bijna net hersteld. Dat is steeds op de achtergrond aanwezig. Dus als ik dan vakantie word, dan slaat het meteen daarop. Ja, dus ik heb meteen geen energie. En het verbaast me dat ik eigenlijk zo snel weer herstel. Dat is een goed teken. Dan is mijn weerstand dus een stuk beter dan een Tietjelien. En juist voor het eerst eigenlijk weer echt de toestel aanraken. En ik doe gewoon heel goed. Op de bregen turnt Epke een oefening die een stuk beter is als 2 weken geleden bij de Vage Interlaan. En dat Wilster dus nog lang net topfit is. Ik weet hoe ik mijn een slap lichaam, want zij is het gewoon. De berging super, maar de power zoals normaal is er net. En ik weet ermee om te gaan. Ik weet dan de techniek te verrooien om toch mijn oefening goed op te komen. En dat heeft mij niet meer ervaring te maken. Dus dat is fijn dat ik daar waarom kan vallen. En die ondervinding komt op de rekstok ek weg van pas. Hij turnt een oefening die qua scoren net in de buurt komt van de oefening die hem in april Europees kampioen maken. Dat zorgt ook de bondscoach Bram van Bokhoven. Maar toch is Epke tevreden met zijn oefening. Nou is het de vraag of dat genoeg is voor een plak in de WK-selectie. Ik denk dat ik verder van het twijfel krijg om in ieder geval daarin te werken. En dan is het heel belangrijk hoe ik deze week ik viel. Ja, hoe reageert mijn lichaam op deze inspanning? Herstel ik snel? Die terugkoppeling die zal waarschijnlijk bloeien bij de bondscoach. Maar ik denk wel dat ik een goed gevoel op achterlitten moet. Manje maakt het de bondscoach de selectie bekend. En dan is dus ik wis of Epke er vol of net bij zit.